minder dan Isaura en Jeroen. Hey. Jullie zien er geweldig goed uit. Ja, super. Absoluut. Jullie zien er helemaal niet triestig uit of zo? Hebben kunnen uitslapen. Kunnen uitslapen, eindelijk. Dat was al lang geleden waarschijnlijk. Heel lang geleden. Heel lang geleden. Maar hoe lang is het programma Is Mijn Restaurant nu al bezig ondertussen? Goh, voor ons van januari. Voor jullie? Eind januari. Dus eind januari. Bezig. Zeg, we weten natuurlijk, jij bent al lang bezig met kookkunsten enzovoort. Jij wil al langer een restaurant openen. Dat was de logische volgende stap. En, maar Isaura dan, was dat voor jou ook een droom? Of ben je er dan maar mee ingestapt bij deze? Ik helpte hem voornamelijk mee bij het thuiskoken. Maar het was eigenlijk voornamelijk Jeroen zijn droom. Maar gaandeweg is het ook wel mijn droom geworden. Ah, dat is mooi. De liefde overwint. Ja, zoiets, hè. Zeg, de naam Komaf, dat was niet de oorspronkelijke naam eigenlijk, hè? Daar hebben we heel lang achter aan het zoeken geweest, maar daar vonden we echt iets heel moeilijk, een naam verzinnen. Dus uiteindelijk was Komaf gekomen, omdat je dat, ja, je moet dat heel snel beslissen. Mm-hmm. Want jullie hadden eerst nog Laluna en Mechelinia. Mechelinia, ja, zoiets. Meubelen, Mechelinia. Ja. Dan kreeg je daar een commentaar op. Zo. Ja, dik was wel, maar dat is iets heel moeilijk gewoon, een naam verzinnen. Ook de locatie waar je zit, je moet er allemaal rekening mee houden. Ja. Dus, en eigenlijk waren we met van alles andere dingen bezig. Materiaal aankopen, en een keuken, een zaal, wat gaan we doen? Ja, want het is heel belangrijk. Daar komt er nog een naam bij kijken. Dus. Het kost ook wel heel veel geld, zo'n restaurant beginnen eigenlijk. Hè? Ja, dat hebben we nu allemaal gezien. Hè? Ja. Dat allemaal is dat nu een mooie voorbereiding geweest op een, misschien nu, opnieuw een eigen zaak opstarten? Of is het net iets geweest van, we hebben er nu van kunnen proeven? Dat wel. Dus het is een super leerschool geweest. We hebben heel veel gezien. En we hebben echt eens kunnen proeven van hoe dat je het in het echt aan, als je eraan toe gaat. Ja. Met personeel leren werken. En uiteindelijk, je moet al die bestellingen zelf maken. En alles komt op jezelf terecht. Dus je ziet echt wel... Ah ja, je leert er heel veel van. Ja, maar natuurlijk ook meteen een heel ander aspect is zijn al die camera's. Ja. Nu zijn jullie volledig gewoon helemaal thuis op het gemak hier in de studio. Met zo'n camera op drie op uw, of drie op uw bol. Hier vallen ze niet op. Vallen ze meer op als jullie... Volgen ze aan jullie zo echt? Bezig waren? Toch wel. Ja. Ja, er zit een kookpot te roeren en dan staat er zo'n lens bij, weet je wel. Dat is meer stress. Dus soms, ja, die keuken was dat wel al zo klein, maar de kijkers zien ook niet dat er eigenlijk soms drie man camera's in die keuken zijn. Ja, en een geluidsman, een reporter. Maar die af en toe dan zijn geluidstokken in de sauce bij. Ja, dat is even schroeven. En de patch enzovoort. Maar hoe komt het denk je dat jullie eruit zijn gegaan? Goh. Er liggen aan verschillende factoren natuurlijk. Je hebt mensen thuis die moeten sms'en, dus een populariteitsstrijd, ook de jury. Ja, het draait niet alleen rond dat koken of dat opdienen. Nee, tuurlijk, nee. Uiteindelijk die vraag stellen we onszelf ook wel, maar we blijven er ook niet altijd bij zitten. De mensen die bij ons zijn komen eten zijn altijd heel content geweest, heel enthousiast. Ja, dat is het belangrijkste. Ja, tuurlijk. Ga je dan opnieuw een restaurant open doen? Ik zie Isaura een klein beetje lachen, dus ik denk dat er al over gepraat is geweest. Of ze net aan het kijken van, Jeroen, past op wat je zegt. Ja. Ik zeg zo, pets. Dat je mij weer meesleurt in uw droom. Nee, ik heb zelf 3 jaar thuiskoken gedaan. Dus ik ging altijd bij de mensen aan huis koken en dan gaan we het sowieso terug herpakken. We gaan eerst eens even goed op vakantie. Je hebt met die 28.000 euro winst die jullie hebben geboekt, want dat is ook wel vetjes eigenlijk. Hè? Ja. Zo, jullie hebben tweede meeste winst geboekt van iedereen. Ja. Dus jullie hebben eigenlijk het echt heel goed gedaan, toch? Voor op een maand te verdienen wel. Ja. Maar als je dat elke maand kunt verdienen... Wat we niet kunnen vermijden is natuurlijk het hebben over die hele undercover actie. Van de mensen van Clint. Wat heel, was dat nu net allemaal? Vertel dat iets voor mensen die dat nog niet weten. Een soort schets. Het was een sollicitatiedag en dan konden mensen zich bij ons aanmelden. En we hadden 3 extra mensen nog aangenomen bovenop die we nu hadden. Ja. En dat waren bleken undercover journalisten zijn van de website. Van de website, Clint. Van de website. Die zijn daar, ik zal niet zeggen alles in de soep komen draaien, maar we komen bespioneren. En dan na een paar weken hebben ze zelf gezegd van, wij waren eigenlijk undercover, haha. En, nu en gaan waarom hebben ze dat net gedaan? Waarom, om even in de schijnwerpers te staan, denk ik. Dat is direct op mijn restaurant, heel veel kijkers. Uh-huh. Goed voor de website Clint waarschijnlijk, maar uiteindelijk is het echt een heel domme actie geweest. Dat is een, jullie hebben ook stappen ondernomen nu, hè? Ja, absoluut. Dus, en wat voor, misschien nog een laatste vraag daarover. Wat verwachten jullie dat er zal gebeuren? Of? Goh, die mensen gaan gewoon eens even goed op hun plaats gezet worden. En dat zijn geen journalisten meer, hè. Dat is gewoon... Ja, absurd. Dat is een domme actie geweest. Ja, absoluut. Maar wij sluiten ons daar volledig op aan. En ook de fuskijkers. Het is leuk dat ze dat net bij jullie alleen hebben gekozen. Ja, maar
Niks aan te doen. De fuskijkers, ik zeg, die sluiten zich alleszins bij jullie aan. Jullie zijn, wat is de meest schattige en de meest... En de meest, de meest mooie. En wat komt er nog eens binnen? Nee, ah, daarnet ook nog. Hebben jullie eigenlijk veel contact met de andere kandidaten eigenlijk? Nee, eigenlijk niet. Met een, nee, nummer, hè. In het begin zagen we elkaar al echt vaak, maar nu dat restauranten bezig zijn, is iedereen op zijn eigen. Heel druk. Hebben jullie jullie dat er wint eigenlijk? Oh, geen flauw idee. Geen idee van. Wie gunnen jullie het wel zo? Ja, als mede-Antwerpenaren misschien Aalst gewoon. Ja, maar om nu echt zo te kunnen zeggen van, die vinden we absoluut de beste. Dat is moeilijk om te zeggen, want we zijn zelf nog nooit ergens gaan eten. Ah ja. Ah, okay. Dus we gaan proberen deze week nog een paar adresjes te doen. En overal dan zelf te gaan bespioneren. Voilà. Even gaan spreken. Ja. Met op Clint die filmpjes zetten en zo. Dan. Ja. Zo'n camera hier met een t-shirt. Maar dat gaan jullie nu dus doen, zelf even op prospectie, zeg maar, bij de rest. Ja, ik zou dat zelf wel willen doen. Dan kijken. Ja.